We hebben een aantal jaren geleden had Amstelveen geld staan bij, in IJsland bij Landsbankje. Al die banken zijn failliet gegaan daar na een groot drama. En Amstelveen was toen zijn geld kwijt. In 2010 zijn er rechtszaken geweest of die gemeenten en de provincies of die preferent waren in de boedelverdeling. Dus in alles wat er nog is, hoe dat verdeeld wordt. En wij zijn als gemeente Amstelveen, samen met de provincie en anderen, zijn we preferent. En de afgelopen jaren, ik denk de laatste anderhalf jaar, hebben we nu van die 15 miljoen euro 8 miljoen teruggekregen. En afgelopen vrijdag, het laatste bedrag was 816.000 euro. Wordt dit bedrag ergens geparkeerd of is er al een doel voor? Nee, al het geld wat binnenkomt stoppen we gewoon in onze algemene reserve. Daar hoort het thuis. En als er over besloten wordt, dan wordt dat gedaan door de gemeenteraad. Gaat Amstelveen iets anders bedenken om het geld ook te investeren in een andere bank? Nee, wat er gebeurd is, we hebben regels van waar we ons geld neerzetten. Ja, dat moeten allemaal moeten banken die goedgekeurd zijn, zeg maar, door de Nederlandse, de Nederlandse bank. Landsbankje deed daar toen de tijd ook aan. Ja, en nu hebben wij ons geld gewoon staan bij de Bank Nederlandse Gemeente. En bij de waterschapsbanken. En dat allemaal van die hele solide zaken. We hadden natuurlijk al jaren eerder moeten doen, maar dat is niet gebeurd. Maar goed, in ieder geval staat het nu gewoon allemaal bij de bank van de Nederlandse gemeente. Ja, dus als die failliet gaan, ja, dan gaat ook iedereen failliet in Nederland. Dan is het ook allemaal afgelopen. Dus het is zo veilig mogelijk.